Deze stad met een wankelend oud stadhuis. Met een vleugel van een voormalig nieuw stadhuis. Die wacht op dit nieuwste stadhuis. Die een schouwburg en een TH bouwt. Die dit lawaai voor een goed deel kwijtraakte. Ik zei die dit lawaai voor een goed deel kwijtraakte. Maar dit helaas nog niet. Die niet blij was met de lange winter. Maar wel met het kampioenschap van PSV. We breken, doorbreken. Links, rechts, dwars door de stad. Als tenminste diploma-ingenieur Schachterle. Met Eindhoven doen mag wat hij wil. En onze plaatselijke bladen. Ons trouwe ED'tje en ons nekje. Worden één. Eén krant. Eén stijl. Eén stem. Dynamische stad, o stad van het licht. Wij houden toch zoveel van jou. Van je geurende dommel en havengezicht. Van Picard. De stad die op 26 september bezoek kreeg van Hare Majesteit. Mevrouw Postema, het jongste raadslid, verwelkomde de vorstin met bloemen. In de raadzaal ontving zij van de burgemeester het fotoboek Eindhoven en de Eindhovensuite. De jeugd van de Kleeschellenschool aan de Vestdijk trotseerde de stromende regen. Een leerling van deze school, Jan Evers, bood een eigengemaakte fingerpainting aan. Schorer gaf een muzikale les aan koningin en jeugd met assistentie van Cees van de Ven. Van de jeugd naar de tweede jeugd. Hare Majesteit ging naar de werkplaats Sterk door Werk, waarbij voorzitter professor ingenieur Roeterink haar vertelde over het doel van deze coöperatie: vrijwillig werk voor gepensioneerden. Daarna bezocht de vorstin de nieuwe gebouwen van de Technische Hogeschool. Een bezoek aan het nieuwe natuurkundig laboratorium van de NV Philips in Waalre sloot dit koninklijk bezoek af. De Koninklijke Luchtmacht hield ter gelegenheid van het 50-jarig bestaan een open dag op de vliegbasis, waar ruim 20.000 bezoekers de vliegshow volgden. Thunderstreaks vielen aan met napalmbommen en leden van de eerste Nederlandse parachutistenclub sprongen vanaf 300 meter hoogte. Feest ook op 19 september,
toen de minister van OKNW, meester Bot, een aantal nieuwe gebouwen van het TH-complex kwam openen. De minister zei daarbij... Allen die aan de totstandkoming van dit indrukwekkende gebouwencomplex, dat ik hiermee voor geopend verklaar, hun krachten hebben gegeven, wens ik bij deze oprecht geluk met het bereikte resultaat. Rouw in de TH-gemeenschap en in de hele stad op 16 juli, toen professor dr. Ingenieur Jonker ten grave werd gedragen, die niet alleen sinds de oprichting van de TH leiding had gegeven aan de afdeling elektrotechniek, maar ook in het culturele leven van de stad een stuwende persoonlijkheid was. In april vierde de textiel een dubbel jubileum. 50 jaar textielonderwijs en het 30-jarig bestaan van de Eindhovense textielschool. Een aantrekkelijke tentoonstelling in Cocagne begeleidde deze jubilea. Ook in Cocagne organiseerde de werkgroep film van de Stichting Kunstzinnige Vorming Eindhoven het eerste zeer druk bezochte jeugdfilmfestival, onder andere met een filmtentoonstelling. De moderne projector en zijn historische voorganger, de wondertrommel. Sinds 1879 hadden we de koudste winter, waarin het kwik niet minder dan 72 dagen beneden het vriespunt bleef. Meer sneeuw en ijs dan ons lief was. En de gemeentewerkers waren dan ook wat blij met de surprise van de luchtmacht. Erwtensoep. Sneeuwploegen waren dag en nacht in de weer om de verbindingen open te houden. Oude en nieuwe wegen, zoals het Beukenlaanviaduct, 500 meter lang, kosten 1,5 miljoen. Woensdag 3 juni werd het door wethouder Van Vliet geopend. De E3-weg, die over een lengte van ongeveer 13 kilometer van Veldhoven tot Heze op 22 november werd opengesteld. Kosten 10 miljoen. Oberhausen is nog onbereikbaar. De weg eindigt voorlopig in Heze. Afbraak gaat opbouw vooraf. Hotel Atlanta en belendende panden verdwenen. Grand Bazaar steekt nog niet boven de schuttingen uit. De nieuwe boerenleenbank wel. V&D is schuttingvrij. En ook het kantoor van Philips Nederland aan de Bosdijk nadert de voltooiing. De boer op Eckart haalt zijn laatste oogst binnen. Reeds rijden vrachtwagens dwars over zijn bouwland. Rioleringen worden gelegd. De groeiende stad stelt haar eisen en vraagt offers. In 1963 werden slechts 1150 huizen gebouwd, maar er waren er gelukkig 2500 in aanbouw.
Maandagmiddag 25 november is het eerste vuil uit de gemeentelijke riolen gehaald. De rioolwaterzuiveringsinstallatie aan de Koudenhovense weg werd in gebruik genomen. Minister Van Aartsen was ervoor naar Eindhoven gekomen. En niet zonder succes. Want hij viste een fles champagne uit de riolen op. Die watergraafmeester Vosters vervolgens aanbood aan burgemeester Witte. De stad Schouwburg zal in 1964 officieel in gebruik worden genomen. Zaterdagavond, 14 september, werden de provisorische deuren geopend. De werkers van het eerste tot het elfde uur kwamen bijeen. De mannen die door hun handvaardigheid het bouwwerk gestalte hadden gegeven. Mevrouw Witte kreeg van directeur Metselaar een afbeelding van het 16e eeuwse Londense Globe Theater. Een naam die ook aan de kleine zaal gegeven werd. Toneelgroep Studio speelde op het geïmproviseerde toneel het blijspel van Molière, De ingebeelde zieke. O, dat uw woord mij zoete vrede bood. Wat is mijn lot, het leven of de dood? Op de laatste dag van het jaar stak wethouder Van Vliet de eerste spade voor 204 extra woningen in Woensel in de grond. En diezelfde dag plaatste burgemeester Stijnweg van Son de eerste steen voor het nieuwe gemeentehuis, zodat deze stadsgewestgemeente op dit gebied verder is dan Eindhoven. De commissaris der Koningin naar het stadsgewest om de recreatieraad te installeren, die tot taak heeft de passieve recreatie in de open lucht te bevorderen. Het dagelijks bestuur bracht een bezoek aan een recreatieoord, het Diepmeerven. Werd op de Brabantse dag weer de traditionele folkloristische optocht gehouden. Omroeper luidde het feest uit. Burgemeester Cox nam op 1 november afscheid van Heze en van het stadsgewest. Hij had zijn gemeente ruim 35 jaar gediend
vanaf 1946 als burgemeester. Burgemeester Steger van Oorschot vierde op 11 mei zijn zilveren ambtsjubileum. Op de prachtige markt brachten de kinderen een aubade. Tijdens de bijzondere raadszitting bood burgemeester Witte namens de collega's van het stadsgewest een kompas aan. Het stadsgewest toonde collectief zijn dankbaarheid. 150 oud-dienstplichtige militairen ontvingen op 31 augustus uit handen van hun burgemeesters het Nieuw-Guinea herinneringskruis. De burgemeester van Geldrop, de nieuwe burgemeester van Nuenen, Oorschot, Son en Breugel, Valkenswaard, Veldhoven, Waalre, West en Eindhoven. Garnizoenscommandant luitenant-kolonel Wijnen sprak het slotwoord. Gerda Smits, literatuur. Jan-Paul Bresser, literatuur. Ab de Jager, fotografie. Tom van der Linde, keramiek. En Ron Roijmans, schilderkunst, ontvingen de gemeentelijke aanmoediging voor jonge kunstenaars. Marijke Graus, ook een van de uitverkorenen, kon niet aanwezig zijn. Waardering ook voor de 12-jarige Ferry Pennings. Hij redde zijn vriendje Tony Buts uit de IJzeren Man. De IJzeren Man, waarin het in de afgelopen natte zomer maar enkele weken zo druk was. Toch niet was. De plasvijver aan de Bonifatiuslaan. In deze voortvarende stad werd op 21 september het watersportcentrum aan het Beatrixkanaal geopend. Het jacht Las Palmas maakt de jacht op de versperringsballonnetjes. Die haven was open. Doch onze andere haven lag dicht. Maar de winter gaf niet alleen narigheid. Krabbelaars en meesters bij de Eindhovense schaatskampioenschappen. Het jeugdige feest van de snelheid. Skelterwedstrijden in de grote vakantie op de binnenplaats van het voormalige gymnasium. Feest van de verkleding, kindercarnaval. Wat zie ik daar? Vaak
Of droom ik? Kindermodeshow in het Zilveren Zeepaard ten bate van het zorgenkind. Show. Geef mij maar een koekje. Katharinette en gymnasiasten van het Augustinianum dansten weer hun jaarlijks menuet in de hal van het Sint-Catharina Lyceum. Zo was het. Zo is het. Troost u, ook dit gaat voorbij. Studenten verliezen wel hun haren, maar niet hun streken. Nieuwe wijkgebouw in Gestel en in beide andere dit jaar voltooide wijkgebouwen in Stratum en Tongeren die het Wit-Gele Kruis en het Groene Kruis in onze stad bouwden, komen jaarlijks ongeveer 40.000 baby's en kleuters op bezoek. Jong leven. Stil leven. Zorg voor een gezonde jeugd. Het jaarlijkse schoolvoetbaltoernooi. Schoolvoetballen. Hogeschoolvoetballers. PSV Ajax. 3-2. Wat kunnen we meer zijn dan kampioen, waarin dan ook?